Ik was een jaar of 6 en een oom van mij, van mijn vader, die had kanarievogels. En daar heb ik eigenlijk de microop gekregen en zo ben ik gegroeid. Als kleine liefhebber naar grote liefhebber, keurmeester, websitebeheerder, lezingen geven, artikels schrijven, noem maar op. Ja, het is een beetje, zeg ik wel eens, uit de hand gelopen hobby geworden, maar ik doe het met veel plezier. Ik zou echt niet zonder kunnen. Kun je dus mooi zien. Een nestje die alle 5 bevrucht zijn, zie je. Al meer dan 60 jaar is Wout van Gils gepassioneerd door kanaries. In binnen- en buitenland is hij gekend als kanariekweker en als keurmeester. Maar ook zijn eigen vogels hebben al veel prijzen gewonnen. Ik heb nu denk ik ongeveer een 90 tot 100 vogels hier zitten. Er zitten er overal 2 in, wel 4, maar 40 hokken. Er zijn er al 80 en daar zitten er nog wat, zeg, rond de 100. 12 jaar geleden besloot Wout zijn kennis over de vogelsport publiek te maken. Hij startte zijn website woutvangils.be. En het is bijna niet te geloven, maar vorige maand bereikte de website de mijlpaal van 1 miljoen bezoekers. Dit had ik dus nooit durven dromen, nee. En dus ook als ik ergens kom, op een tentoonstelling of op waar vogels zijn of waar mensen zijn met vogels, die kraaien je allemaal aan. En ben jij van Gils, ben jij van Gils. En ja, het geeft toch een hele impact. Wout is dan ook met rechte reden trots op zijn website. De ruim 500 artikels die je erop terugvindt, komen allemaal van zijn hand. En dagelijks krijgt hij ook nog eens tientallen e-mails van vogelliefhebbers. Zo heb je veel mensen die dus komen met vragen. Ook veel gewone mensen die dus echt niet veel kanaries hebben, maar die een kanarie in huis hebben of een vogel in huis. En die heeft het probleem of zelfde wat. Dan krijg ik een mail en ik probeer die mensen te helpen. 'S Avonds zit ik zowat een uur achter de PC voor e-mails te behandelen. De bezoekers van Wout's website komen van over heel de wereld. En dat mag je best letterlijk nemen. Want zo nu en dan duikt er eentje op aan de voordeur. Zelfs een bezoek gehad uit Nieuw-Zeeland. Die dus hier een rondreis waren en die belden dat ze s'nachts mogen komen kijken naar de vogels. Nou, dat is ook wel een mooie ervaring. Dat is toch wel dankbaarheid voor je werk wat je hebt, toch wel.